Al weken wil ik over niets anders praten. Toch is me gelukt te zwijgen. Na vanavond zal het nog moeilijker zijn, maar ik weet zeker dat dit het waard is. Donja, vet het lijfje van mijn jurk zo strak mogelijk. Je bent te dun. Dat weet ik ook wel. Bijna flapp ik eruit dat zij te dik is, maar ik wil de avond niet verpesten. Ik ben al lang blij dat ik een van haar jurken kan lenen, anders kom ik niet eens binnen. Dit keer kies ik de donkergroene. Die kleurt volgens haar het mooist bij mijn ogen. Het wordt tijd dat je zelf een koopt, zegt ze. Alsof ik dat niet weet. Donja vist een zwart fluwelen lint uit een van haar laadjes. Vanavond trekken we het lijfje hiermee wel strak. Ik draai rondjes voor de spiegel en gooi mijn zwarte haar over mijn schouders. Mijn rijglaasjes staan een superronde. Precies zoals ik had gedacht. En mam gisteren maar zeurde dat sneakers veel sportiever staan onder de spijkerbroek. Kon het maar altijd zo zijn. Niemand die mijn benen en sprietarmen ziet. Ik haal diep adem. Hoe zal ik mijn haar doen? Donja gooit een zwart jurk over haar hoofd. Haar rode haarextentjes steken mooi af bij het zwart. Los natuurlijk, dan maak je de meeste kans. Op wat?